we gaan zo meteen even snel hier naar binnen. Bij dit is zorg. Er zitten 5 zorg. Ja, maar dat hoort er ook bij. Dat kan niet allemaal. Je zoeterschijn krijg je dat ook. Maar dat ding verderop. Hij zei niet. Ik zeg inderdaad. Ja, ik vind die bestaande zo idioot daaronder. Die kan ik niet thuis brengen. Wat? Het lijkt Was dat bestaan? Nee, ja, daar zit ik nu aan te twijfelen. Maar waarom heeft hij dat zo gedaan? Ja, het zijn die balkons die zijn. Andere bakjes eraan.